Hey Aarte, kinst u mij vertellen waar we binnen en waarom? Nou, we zijn hier nu in Kalmersweg en zoals juist hier hebben we het nabouwd. En die mensen daar, die binnen dus nu hun huis aan het beginnen. En dat is vanzelfs hartstikke goed voor de trostream. Maar kinst u mij precies vertellen wat dat nou is, die trostream? Ik moet jou nog iets vertellen over de trostream. Nou ja, dan hebben we natuurlijk eigenlijk Bert Koonstra verhaal, hè? Hey Bert! Hey, wat een toeval trouwens. Maar ik ga een vraag. Aarte die is hier en die wilde hij wat vrij. Ken dat het even? Altijd natuurlijk. Nou. Hey Bert jongen, hoe zit het nog met die trostream? Nou, dat is op zich heel simpel, Aarte. Dat zie je heel mooi in Kalmersweg bij de bouwplan. Je moet een verzwaring, dat je verschillende huizen hebben. Met 12 erin kappen, rijtjeswenten. En van daaruit kun je heel mooi de trostream. En dat zie je nou. De zijn die nou voor een mooi vrijstaand huis hier. Hey Bert, wij gaan nou naar Jester Nightjerk. Kist er even komen? Ja, wist. Ik zie je maar aanstaan. Ja, best. Hoi. Hey, hoi. Hey Bouina, kist u mij vertellen waar we binnen en waarom? We zijn hier in Eerste Nijtjerk en ik ben benieuwd hoe het je zit met aardskaal en karakter. Nou, dat vragen we Bert even. Dove. Ha Bert! Ah, goeie. Ik had even een vraag aan jou. Hoe zit het hier eigenlijk met aardskaal en karakter? Nou, dat kun je in dit plan heel mooi zien in Eerste Nijtjerk. Waar een heel mooi 22 wendendeel zetten worden goed verleverd. Hey Anton, kist u mij vertellen waar we binnen en waarom? We zijn hier bij een bouwplan het Noorderstekje en we vregen ons eigenlijk af van mooie wenningen, maar hoe komt het nou eens eigenlijk niet in? Dus had ik een streepje voor je. Nou wist, die vragen we even om Bert. Ah Bert, Anton. Ja, de vraag is eigenlijk van hoe zit het hier met de varring voor uw eigen inwoners bij dit bouwplan? Dat is heel mooi regelen tussen gemeente en ontwikkelaar. Er zijn van de 110 wenden 94 mensen de eigen omjouwing bij die hier wonen. Nou, dat is hartstikke mooi. Op huis kun je bouwen, daar hebben we P bouwt verder.